Extreem van triplex. Wat lijkt man. Ja. Extreem van triplex. We beginnen smaak te hangen. Wat bruin? Oh, dat hoort erbij. Vet. Ja. Mooi dingetje. Volgens mij kunnen we gewoon hier van het huis afsteken hoor. Hè? Volgens mij kunnen we alles. Ja, makkelijk. Kan makkelijk. Ja, we hadden eerst waar we nu zitten. Ja. Maar aangezien we een die kant hadden. Ding duurt lang hè?